Gisteren gingen er nog een paar flinke buien om, vooral door het zuiden en het oosten van onze provincie en het noordoosten. En dat bracht in weekend maar liefst 19 mm. Ja, daar zit ik flink wat tonger bij. Het is wel prachtig om te zien trouwens. En als we door wetter gaan, in Snits is deze maand alweer 98 mm vallen. En dat na in augustus maand maar 200 mm. Wierd en tegen wierd. Wel, de verwachting. Joen en vannacht nog altijd een kans op een aantal buien. Vannacht vooral in het waardgebied. Joen eerst ik op de orenplakken in de provincie. En dan hebben we het over de kans op tonger. En verder is een temperatuur tussen de 9 en 12 graden. En de wind die helpt aan het in het waardgebied uit noord-noordwest. En dan morgen. Morgen wordt een dag met bewolking, eerst buien, maar ik denk in de middag, in de joentijd en in de nacht meestentijds droog waar. Of het zou al in het kust- en waardgebied wezen moeten dat er nog een enkele bui voorkomt. Verder hebben we daar zo'n 15 graden, waar we door een krachtig onthudde wind uit het noorden-noordwesten waait die het letter op de dag aanneemt. En dan terug naar de sneeuw. Die brengt uit een trog een bui of een buiken, bewolking, maar ik redelijk wat zinnen. Dus die droege perioden binnen er wel weer. En de temperatuur wat lager, 14, 15 graden. De wind wat minder sterk, matig en vrij krachtig of krachtig. En die draait meer en meer naar het oosten toe. En dan terug naar Manje, Tiese, Waasje. Ik heb het verluid. Ja, het bent toch een drietal dagen maar betiden wie het waar. Op Manje een protte bewolking, de zinnen komt er haast net aan te pas. Op Tiese en Waasje toch weer een aantal buien of buikers, maar ik regelmatig de zinnen. En koel waar, maar zo'n 14 of 15 graden. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.